lezing voor de derde kwartaal. Ik wil zeggen bedankt voor de likes, de shares en om de video's te kijken. Vanwege doordat daar zijn meer mensen, maar je hebt gekozen mijn video's om te luisteren. Alsjeblieft thumbs ups en subscribe naar onze kanaal en dan krijg je direct iedere week uw Zodiac Energie Lezing. Het is fantastisch vanwege door het is de derde kwartaal. Dat betekent dat het is de maand of juli, augustus en september. En dit is de algemeen energies voor al de zodiac elements. Het is goed, want het is deze kwartaal is governed door de energie van de labbers. En wanneer de energie van de labbers, het is een waterenergie. En dat betekent dat het is partnerschap. En de kleur is roze. Het is een tijd van emotie. En het is normaal vanwege doordat jullie zit gewoon te werken met andere mensen om karma te balanceren. Het is een jaar van karma. Dus het is een tijd dat je gaat samen met andere mensen gaan werken. Dus de hele kwartaal heeft mee te maken met samenwerken met andere mensen. Oké? Als we gaan even kijken, in de eerste maand hebben wij de energy vibration van de geliefde ook in de maand van juli. En wanneer de geliefde komt op, het is liefde, het is gezondheid, het is vertrouwen in jezelf en ook in de andere mensen. Het is een tijd waar je werkt met partnerschappen en dit heeft mee te maken met collega's, is een kwartaal voor collega's of je relatie met je partner. Weet je, het is karma balances. Het heeft ook mee te maken, ook een sterk gevoel met mannelijke figuur. Het is een energy vibration voor de derde kwartaal. Dat heeft een heel zware masculine energie. Dat betekent dat je werkt samen met andere mensen in deze situatie. Het is goed, het is een tijd voor kwetsbaarheid, maar probeer gewoon op een hoge energy vibration om te werken. En whatever je doet of zegt, denk naar liefde, denk over de situatie van die andere persoon, hoe het overkomt. De maand van augustus, het is de maand van de vuurmensen. En dat is fantastisch. Het is de energy vibration van de vuurmensen. Dit is heel goed voor als je bent Aries of zo. Aries, Leeuw en Sagittarius en boogschutters. Ram, Aries, Leeuws en de boodschappers. Het is een heel goede tijd voor jullie, oké? Jullie zitten samen om te werken met andere mensen om in een werksituatie of in een zakelijke relatie. Het is echt goed. Als je bent een kind en je luistert naar, dus dat heeft mee te maken met je docenten of je professor of zo op school. Het is goed, je gaat even een connectie maken met andere nieuwe mensen als je gaat even verder gaan studeren. Als we bekijken de maand van september komt met de energie van de Aerophant. En de Aerophant energy is de energy vibration van de harde, dus stabiel komen in je leven nou. En de Aerophant heeft mee te maken met balancering van karma. Het is discipline in je leven, wie je bent als een persoon. En weet je, ik vind dat het is gewoon heel goed, omdat het is de tijd van wijsheid, het is de tijd van solidariteit. Het is een tijd waar je wordt gezocht om gewoon jezelf van bepaalde situaties los te laten en even met een nieuw energy vibration en veel rijke energie en veel betere manier om je leven even op te gaan zonder obstacles in je leven. Dat is fantastisch.
De overall energy is de energie van de maan. En daarbij moeten jullie echt gaan opletten in deze periode van wekens doordat daar zijn mensen die wil je niet zien vooruitgaan en die zit je te blokkeren. En dat energy vibration is zoiets als the universe stuurt gewoon naar jou. Te laten zien dat deze mensen proberen je om te blokkeren en dat je moet hierop letten. Dus is de maan, de energie van de maan komt, which is de energie van illusie, maar het is ook die energie van die schorpionetjes, die laat je zien de mensen die proberen je om te blokkeren, weet je, je vijand die zit je te blokkeren, oké? Nou, ik ga even verder door in een overleg van een meer open lezen voor de Zodiac van de luchtmensen. Wie zijn de luchtmensen? De luchtmensen zijn de Waterman, de Tweeling en de Weegschaal. En deze mensen, voor jullie, wie zijn de tweeling in de maand van juli, is een fantastische maand voor jullie. Vanwege doordat de energie van de lovers komt op. En wanneer de energie van de lovers komt op, omdat jullie zijn tweeling. En jullie hebben de balancering van de lovers, masculine en de feminine kant van dingen. Het is goed voor de tweeling. Maar voor de watermensen, het is absoluut geen goede maand in juli voor jullie. En voor de weegschaal mensen, het is een maand waar je krijgt gewoon onverwachte dingen naar je te komen. Dus let maar hier op. Als wij bekijken de maand van augustus. De maand van augustus is absoluut geen goede maand voor jullie vanwege doordat de zware energie van de vuurelement en de luchtelement is hier. Die keizenaar is hier in de maand van augustus. En dat is een maand waar, als je bent aan het werken met zakelijke dingen en zo, het is fantastisch voor jullie. Het is goed voor jullie. Maar aan de andere kant is daar die energy vibration is goed, omdat de watermensen nemen gewoon geluk voor jullie. Luchtmensen in deze periode, which is fantastisch. Dus voor de tweeling en de weegschaal, de waterman bracht gewoon geluk voor jullie. Als we move verder naar september, de maand van september 2016, de energy vibration komt met de Hierophant. En de Hierophant is een organisatie. En jullie lukt mensen, als je bent een weegschaal, waterman en de tweeling, je hebt heel groot situatie op te lossen in je leven met andere mensen. En voor jullie de laatste paar maanden is zo zwaar voor jullie. Vanwege doordat jullie zijn altijd de mensen met de laatste woorden. Jullie zoeken altijd eerlijkheid en oprecht en balancering. Maar in je vorige leven heb je situatie gedaan dat was niet eerlijk. En nu in dit jaar van 2016 en 2017 moeten jullie dat gaan uitwerken. Daaronder komt de energie van de algemeen, energie van die dierenkwartaal, is de energie van de maan. Met de energie van de maan, dus die schorpionetjes, die bracht dus energie om jullie te laten zien wat jullie hebben gedaan in je leven daarvoor. En de mensen die zitten jullie om tegen te werken. Vanwege doordat je hebt wel vijand. En deze energie van de maan brengt die energie van je vijand om te laten zien dat laatste nou. En daar zijn mensen die zitten je dwars te houden en achter te houden. Dus weet je, deze derde kwartaal, het is een kwartaal van jullie luchtmensen, Waterman, de tweeling en de weegschaal, om even je karma even te balanceren, even te uitwerken, omdat dit heb je wel nodig. Het is
wat de universe wil dat je doet. En als je het nu niet doet, het komt gewoon zeer moeilijk voor jullie. Ik ga even verder naar de zodiac element van de aarde. En wie zijn de zodiac element? Die mensen die vibrate daar om de dot zijn. De Stier, de Maagd en de Steenbok mensen. Als we bekijken de eerste maand van juli 2016. De samenwerking van een geliefde is hier. Ja, en wat is hier aan het hand is dat als jij hebt een situatie met een geliefde in je leven en je hebt het niet opgelost, de universe komt echt in juli om deze situatie echt echt te kan balanceren van wekens doordat als je deze situatie niet kan balanceren en het tot een eind brengt, dan ga je niet verder in je leven. En deze situatie hou je wel vast hierachter. En je moet jezelf loslaten van deze situatie. Dus je kan verder doorgaan met je leven. En dit moet je wel in juli doen. Vanwege dat de toren is hier. En de toren komt op om te zeggen, deze situatie moet een eind toe komen. En hier brak ik de energie. Nu moet je dat eind even brengen. Als we bekijken de maand van Augustus. De maand van Augustus is een fantastisch maand voor jullie aarde element. Als je bent je bent een ster. Dus echt, als je zit zaken op te zetten of zo, in de maand van Augustus gaat je alles zien. Wat je moet verdient hiervan, vanwege door je klant. Je gaat zien, je hebt veel beter klantel, je krijgt veel beter bestellen binnen en je zaken gaat goed opkomen vanwege door de energy vibration van de lucht. De energie van de Waterman is hier om jullie gelukt om te sturen en dit is fantastisch. Het is een fantastisch maand voor jullie ook. Als we bekijken de maand van september is fantastisch voor jullie, omdat je de Elephant is hier en de Elephant is een energy vibration van de harde mensen. Dus hij is hier om jullie te steunen. Dus wat gaat gebeuren hier is dat een groep of mensen of een organisatie gaat je helpen om wat je zit om te werken even te grounden en even te balanceren. Maar daarbij in de organisatie, daar zijn mensen die zijn niet tevreden en wil jij niet. Die wil je vasthouden, die wil je blokkeren je energy vibration, die doet moeilijk. Dus de energie van de maan komt. En de energie van de maan is de maan van de Schorpioenetje. En de Schorpioenetje komt om je te laten zien dat, laatste nou, let me hierop, omdat er zijn niet veel mensen die vibreren op een hoge vibration, dat wil jij helpen. Sommige mensen willen niet dat je vooruit gaat en die zit hier om te blokkeren en ik laat je deze mensen zien, dus let hier op. Maar voor de overal, ja, het is een goede maand voor jullie aarde mensen. Dat zijn, de balance daar is dat de waterelementen zijn hier om jullie te balanceren, omdat er goede dingen komen voor jullie in augustus. Als ik ga even verder en ik kijk even voor de vuurmensen. Wie zijn de vuurmensen? Dat zijn de Ram, de Leeuw en de Boogschuttermensen. Voor de Boogschuttermensen. En voor de rammensen, het is een fantastisch kwartaal. Jullie bracht goede energies binnen. Als we bekijken de maand van juli. De maand van juli komt met de geliefde. De geliefde is een luchtenergie, maar het is een waterenergie, maar support met een luchtenergie. Dit is fantastisch, omdat deze energie vibrate voor alle zodiac energie, omdat het is de energie van de liefde. Je bent hier om gewoon met een geliefde iets om uit te werken. En dit moet wel opgelost, want
die Boogschutter bracht de energie van de toren in om gewoon een eind te deze situatie om te maken. Vanwege doordat als je deze situatie een eind niet maakt, dan ga je niet verder. En wat is zo fantastisch is dat in de maand van augustus komt de keizenaar komt met de energie van achievement en succes, maar daarbij is ook de energie van een vaderlijke figuur die komt in je leven om je te supporten. Deze vaderlijke figuur kan iemand die is een ram of een leeuw of een boogschutter, maar hij is hier om jullie te helpen. En het is een fantastisch kwartaal voor jullie, want de luchtenergie van de Waterman, de ster komt in. En de ster gaat je support, weet je. De ster gaat je echt steunen met wat situatie of wat je zit met iemand anders om te verwerken. Ik kan, als je dit even bekijkt, je hebt mee te maken met je collega, je werk. En situatie dat is in je leven voor een tijdje, dat moet ook balanceren. Als we bekijken de maand van augustus, het is fantastisch omdat de aarde energie van de Airvent is hier. En dit is gewoon fantastisch vanwege door deze energie komt in om jullie gewoon te balanceren en brengen in wat jullie zitten manifest in jullie leven, which is fantastisch. De overall energie is de maan. En wat gebeurt met de maan is dat de maan brengt in om je te laten zien dat jullie willen vooruit gaan. Jullie hebben twee energies hier. En het is eigenlijk goed voor jullie. Maar daarbij, daar zijn mensen die zitten je tegen te werken. En daar moet je echt oppassen voor. Want de energy vibration is daar. Is eind van die, het is het derde kwartaal, is de laatste. Het is het derde kwartaal, dus dit is de maand van juli, augustus en september. Het is een maand ook van je bent op vakantie en zo, dus je komt tegen veel mensen. En dat is de energy vibration dat je ziet hier. In september ga je altijd terug naar je werk, want daar komt die Airvent in. Dus let me hierop. De energies zijn hier om je te waarschuwen. Fantastisch. Als we gaan even verder met de Zodiac elements van de watermensen. Wie zijn de watermensen? Dat zijn de Vissen, de Kreeft en de Schorpioenetje. Voor jullie, het is een fantastisch period voor jullie als watermensen. Omdat jullie hebben echt twee goede energie. Begint de kwartaal daarmee en je eindigt de kwartaal daarmee. Als we beginnen te bekijken de maand van juli 2016, het is fantastisch. Omdat jullie brak de energies van de liefde. Dat betekent harmony en balance moet wel binnenkomen en in plaats even zetten om te grounden. En met dat komt de vuurelement die helpt gewoon jullie, maar ook de rest van de Zodiac om even dat zwaar energie dat zat. Iedereen daarom te blokkeren, is nou opgelost. Als we kijken de maand van augustus, het is goed omdat de energy vibration van de vuur komt ook in de maand van augustus. Maar het is ook een energie van een vaderlijke figuur, een success en achievement. Dus daaronder zie je dat echt augustus is een fantastische maand. So het is de maand van augustus, van mei, vanwege doordat de luchtenergie van de ster komt binnen om geluk naar jullie te brengen. Want jullie zijn ook even, weet je, even out balance, even waar, dan krijgen jullie stabiel. Dus jullie gingen overal met de lucht mee. En nu in de maand van september krijgen jullie balance met de Airvent as een aarde element energy come in om jullie te balanceren. Wat is zo fantastisch is dat de moon is hier. En de moon is de energie van die Schorpioenetjes. En ik vind het zo leuk met die Schorpioenetjes. Want de Schorpioenetjes brengen de energy vibration binnen om jullie om te laten zien dat, hey, let me hierop, omdat niet iedereen
steunt je. Daar zijn mensen die zitten je tegen te werken, dus let me hier op. Maar in het algemeen, omdat jullie hebben de geliefde in de beginning en de overall energy is de Schorpionetje. De Schorpionetje zijn eigenlijk hier in deze derde kwartaal voor alle jullie Zodiac mensen van de waterenergie om te supporten en laten jullie zien alle jullie vijand en mensen die tegen jou werken. Maar het is een fantastisch energie voor jullie in deze derde periode. Omdat jullie govern de hele periode. Dus jullie bracht fantastic energy. Omdat de geliefde energy. Ja, het is een waterenergie. Maar wat is zo goed daar is dat is een energie van de kreeftmensen. En ja, niet iedereen vindt het leuk met kreeftmensen om te gaan. Maar dit is geliefde. Dit is stilte geliefde. Dat brak je voor de hele energy period. En ik moet wel zeggen, het is fantastic energies voor jullie watermensen. Als jullie bij een vis, een kreeft of een schorpionetje. Het is een fantastisch kwartaal voor jullie. Wat ik wil wel zeggen is dat thumbs up en dit is gewoon een algemeen lezen. Dus als jullie willen een personalized lezen over, maakt niet uit wat het is voor je kinderen, voor jezelf, voor je zaken, voor je carrière of whatever. Maak gewoon een afspraak aan onze website zielzoektocht.nl. Thumbs up als je vindt deze lezing goed. En ik zie je bij de tweede deel. September is een maand, weet je, alles en wat gebeurt. Dus ja, voor jullie watermensen. Het is niks dramatisch, maar je moet wel je karma kan balanceren met de groepen mensen. Ik ga verder met de overall energies. En de overall energies heb ik Sylvia Brown. Ik weet niet als jullie weten over Sylvia Brown. Maar dat was een American psychic of zo. Maar ik hou van haar spullen. En de kaart dat ik heb hier, het zegt als je hebt een slechte opgroei of opvoeden, leer van de situatie dat je hebt gekregen in de tijd. De moeilijke tijd toen je was een kleine kind. En gebruik dat om je sterker te maken. En mensen, weet je, als je jong bent, kom je en echt, je merkt veel dingen in je leven met je eerste vriend. Want ik weet, alle meisjes, de eerste vriend en zo, en is het uitgegaan of jongetjes. En het is dit en dat. En ja, ik kan niet zonder hem en zo. Ja, dus je merkt, en de situatie dat je hebt meegemaakt als een kind aan het opgroeien, heeft heel veel invloed in mensenleven. En wat je moet nu doen, leren van de situatie. Als je bent een volwassene, bekijk ik, leren van de situatie. Vergeet de mensen wat ze hebben tegen jou gedaan toen je klein was, toen je kind was. Leer van de situatie, vergeet de mensen en use dat situatie dat is gebeurd bij jou om jezelf sterker te maken. Oké? En blijf daar niet hangen, weet je. Want veel mensen willen daarin blijven hangen. Doe dat niet. Oké? De volgende kaart dat ik heb, dat is van de Soul Journey. De zielreis. En het zegt self-esteem. En wat dat betekent is dat sommige mensen, I perceive the gift of the soul that benefits me and others. Sommige mensen hebben geen zelfvertrouwen, weet je. Ze hebben geen zelfvertrouwen en ze laat iedereen over ze lopen en geen, weet je, nee. Alle mensen die luisteren naar mijn video, alsjeblieft stop nou. Oké, laat niemand over jou lopen. Oké, we zijn hier op deze aarde om elkaar om te respecteren. Oké, en laat mensen jou niet verkleinen
Totdat jij hebt jezelf kwijtgeraakt en je hebt geen meer zelfvertrouwen in jezelf. Omdat dat is niet goed. Wij als mensen moeten leren dat we moeten mensen niet afkrakken en niet verkleinen vanwege doordat het heeft heel veel invloed op een andere persoon. Oké? Dus als zoiets is bij jou gebeurd, alsjeblieft, genees jezelf. Vind dat zelfvertrouwen terug en sta voor je recht op. Oké? Laat mensen niet over jou lopen. We gaan even verder. En we hebben de element van de vuurenergie die komt op. En de vuurenergie is een element van transmutation en purificatie. Dat betekent dat je reinigt jezelf, je reinigt de energie rond jou met de vuurelement. De vuurelementen zijn verschillende elementen. Dat is water dat je kan gebruiken om jezelf te reinigen en dat is vuur. Oké? Gebruik het. Riep op de vuurelement en vraag om jezelf te reinigen aan de situatie dat je zit in. Want deze kwartaal zit je te werken met een partnerschap in juli. In augustus zit je te werken met weet je, iemand op je school, een schoolhoofd of je vader of een mannelijke figuur in je leven, een sterke mannelijke figuur in je leven. En dan de derde maand, september, zit je te werken met een groep van mensen. En alsjeblieft, als je komt tegen mensen die vibreren op een low energy vibration, en je komt daar niet uit, riep op de vuurelement energie en vraag ze de situatie helemaal te reinigen. Oké? We gaan even verder. En de laatste kaart wat ik heb de kaart van empowerment. En empowerment, het is je open op jezelf. Want ik zeg, I recognize and appreciate all that inspire me to find empowerment. Kijk, empowerment is wanneer je laat niemand over jou lopen. Je gaat even jezelf meer gaan ontplooien. Je gaat jezelf meer ontdekken. Je gaat realiseren dat, luister nou, mijn moeder zit altijd dit om te doen tegen mij. Of mijn broer, en ik vind het niet leuk. En ik heb eigenlijk niks gezegd daarover. Maar nu ga ik gewoon voor mijn recht aan. Ik ga het gewoon mezelf vertrouwen. Ik ga het gewoon zeggen, nee, ik accepteer het niet. Snap je? Je gaat jezelf even ontplooien. Je gaat jezelf even ontdekken wie je bent in deze periode. Want je komt tegen zulke mensen en zulke... zie, de eerste moet je met de partnerschap en dan misschien met je baas op je werk. En misschien daar is iemand die constantly jou even aan het verkleinen of zo. Accepteer het niet meer, mensen. Zoek jezelf op. Neem jezelf terug. Laat niemand over jou lopen in deze periode. Maar accept wie je bent als een persoon. En vraag mensen om jou te respecteren. Oké? Ja, het is de kwartaal van verwerken van heel veel karma. Is de kwartaal van de derde kwartaal. En ja, het is fantastisch, want de lezing is gewoon, je zit je kamer te kleren met andere mensen. En het komt goed met jullie. Oké, en ik ga zeggen, likes deze video, share, delen en abonneer. Subscribe en thumbs up. En als je wil een lezen, ik hoef geen lange lezen. Ik denk dat iedereen, ik heb de prijs zo scherp gezet dat iedereen kunnen wel best aanmelden voor een lezen. Je kan op mijn site even bij de boeken delen of om afspraken te maken. Er zijn verschillende
lezen daarop. Ik kan een kwartier en dan vraag je 3 vragen of een uur. Maar ik denk dat dit is niet om... Dit is voor mensen om te helpen. Dus vraag even een lezen aan. En ik zal meer in depth in je situatie even bekijken. En ik ga zeggen namaste tot volgende kwartaal.